cursus textiele werkvormen duurt 1 jaar. Weg Mongo naar Lange Tabbetje en Snezi Kondre wordt onderhouden. En zorgeloos studeren met studielening NOB. Met wat inzicht, ware kennis en creativiteit kun je al gauw een prachtig hemd of een chique rok vervaardigen. Bij de Stichting Arbeidsmobilisatie en Ontwikkeling, SAO, kun je de cursus textiele werkvormen volgen. Deze cursus duurt een jaar, waarvan 2 maanden stage. En die cursus houdt in dat je kleren leert vervaardigen. Het begint bij rechtstikken natuurlijk, met maken van een grondpatroon. Een eenvoudige broek zonder bandplooi, een met bandplooi, rechte eenvoudige hemden, easy broeken. Dat zijn onder andere de vaardigheden die je leert. Tijdens de cursus maken ze hun eigen spullen op eigen maat. Dat wordt ze aangeleerd en met de verdere uitbouw. Wat je dus wel hebt, is dat als wij opdrachten binnenkrijgen, want dit is tevens de afdeling productieunit, dan vervaardigen we ook voor buitenstanders. Op dit moment is die meneer achter me bezig met het vervaardigen van werkjassen. Hij is nu bezig met de grondpatroon. Een werkjas uit te knippen. Een ieder vanaf 16 jaar en die minimaal de 5e klas van de lagere school doorlopen heeft, mag deze cursus volgen. Mariska Manuel volgt momenteel de cursus textiele werkvormen bij de SAO en is trots op wat zij allemaal kan vervaardigen. Ik heb gekozen voor de cursus textiel. Ik was al thuis bezig met stikken, maar gewoon recht stikken. Maar ik ben hier gekomen om confectie. Je hebt hier meer confectie en hier kan je meer een maat leren nemen en zo. Ik heb hier ervoor gekozen omdat je hier, je krijgt wel een diploma daarvoor, je gaat stage lopen. Je kan heel veel leren hier op SAO. Wat zo leuk is aan textiel, dat je bij mij bijvoorbeeld, ik loop over straat, ik zie een paar leuke kleding in de etalagekast bij de Chinezen en ik vind het wel leuk. En dan maak ik het zelf. De mooiste heb ik Afrikaanse rok gemaakt. Een soort rok met de kant achterin. Het is wel daar op tafel. Die heb ik gemaakt. Ik vind het heel leuk. Het is de mooiste die ik heb gemaakt. Zo'n rok heeft bijvoorbeeld, het gaat met je taille. Het gaat gewoon met je taille mee, je heupen en het lengte. En onderin van het rokje komt een soort, als een soort pand. Een soort Afrikaanse rok. Het is gewoon met je lichaam gaat mee. Je taille weten en je heupen weten en die lengte. Deze hier ook wat ik ga maken, is een halve schouder. Die ene schouder die valt weg en dan krijg je ook een rok dan. Je gaat even vastmaken. Even die machine aanmaken. En nog wacht, deze machine zijn geen huishoudelijke machine hoor, het is een industriemachine. Dus als de meeste mensen komen, kunnen ze echt hiermee leren werken. Ik moet zeggen, ze leggen hier, de cursisten, wat ik heb gemerkt, veel creativiteit aan de dag. Want je ziet, ze gaan ook richting culturele jurken of culturele kleding vervaardigen. Maar dat is op zich niet opgenomen in het pakket. Dus met een beetje extra inzet en de basisvaardigheden kunnen zij die variaties toepassen. Ja, ik zou mensen wel kunnen aanraden om hier te komen bij SAO. Reden waarom? Omdat je kan veel leren. Je kan je eigen baas zijn, je kan in een bedrijf ook gaan werken. En hier kan je ook, je krijgt ook een diploma van SAO. Dus als de meeste mensen hier komen, is ook goed. Al werk je thuis, maar hier is een beetje anders. Het is confectie meer. Nou, je kan in elk geval bij een textielbedrijf gaan werken. Je kan ook je eigen ateliertje gaan openen. En natuurlijk heb je wat ondernemerskills nodig, maar sommigen hebben het van zichzelf, sommigen kunnen dus bij onze zusteronderneming terecht, SPWE, om die vaardigheden op te doen. Jaarlijks melden tussen de 10 en 15 cursisten zich aan om de cursus textiele werkvormen te volgen. De weg van Mongo naar Lange Tabbetje en Snezi Kondre is ongeveer 100 kilometer.
De onderhoudswerkzaamheden tot kilometer 60 geschiet door Nieuwmond Suriname, die in het Meriam-gebied opereert. De overige 40 kilometers is uitbesteed aan een lokale onderneming, namelijk Innovative International Contractors NV, afgekort IIC. Hoe tekenen we een contract met Nieuwmond? In dat contract had het duidelijk dat ik mijn onderhoud passie de relatie in een moment. IQ langer de my pay one day for under our passing the drill is one. Dus als het ware lek van alle vader nu nu de, me wordt ook moro lek zijn a contract tegen. Is het? Dus alles ma otak me tek mi money me potam is akan mi noan me kapasi. Mana drill is in one mo, di mi under our passing keraba passing kota berem drill is in one mo. Ada dina contract. Dus nu lek samen doen nu de me wordt ook moro en de matak de man op pay me den over you sami om me kief me wordt ook moro lek samen moro ko mine kisa moni ma om dat minaf dape na me do akon nu kame wordt ook godoro mine span a andro yo en taki mim kraba pasi mim seta ber a beren fo pasi tap de olofa pasi. Ada sandak cie tu? Ya, ada sandak ni tu. Saya tu tenangan tu. Well, tenangan tu, ukrima beran moy. Ina begin ukrima moy, dus dia mana lebih tak fu dua orang kosong. Mamina fu dape. And fu di mina fu dape, mita iya boleh dah tak luku. Ino kan kon dua sanigi, aku miskap dah anu dugu. Dan dia mana begi mi, ongefir 2 meter fu mikrima beran. Mami mikrima beran bina, fifi son perisa 60 meter. Het contract met Innovative International is om ruim 40 kilometer weggedeelte tot Langatabiki en Sneesikondre voor 2 jaren te onderhouden. In den bok apasi betapu en bumfusan bepsat apasi sma beru fa pasi betapu dami open tak bena 100 200 meter ai fisika si tak if wasan de tapapasi kanshen en dat mi due nanga mi igi firi tak minaf dape. Daarom maak ik me zo. Dus aanrijden nog maar zet op haar passie. Alles maar moest rijden veilig tegen de Europa. Voorzien dat de bocht toe. Om een wagen naar Kisma kiri dat pek. En mis heb je dan maar. Wat de ISLG die wagen naar Kisma dat pek. Na drie maar dede. En alle des maar. Wat voor de BD voor Pakira Abeli. Pakira Kiriki. Abeli bij Alanga Tabiki. Dat na kapitein Asonuge. Oman. Atrawan BD wan Bashia. Boloi. Afulanga Tabiki. Nanga wan meisje BD toe. Omdat je in een schaapbok te tegenkomt, de aanrijd de mekie dat in de dee. Nou, nou, apie dat is zeker, bieke, apie je onderhoud. En we een beetje gado, en ga de baka die moe je hebt jou, voor holen zo door jou. En ga man zeevi, voor adoen woko, eke fauci, aai doen van amu kengi aan amu ozo. Amu woko zo godo. In de samenwerkingsovereenkomst tussen Nieuwmond en Pamaka's gemeenschap is opgenomen dat de lokale bevolking als eerste in aanmerking komt voor diensten. Ja, bedrijf dat ik een lokaal sma, een pramakas sma moest vinden, denk uroko dat die. Maar als dan dus de eisen van bedrijf zijn, de eisen leeft grondtief abi, dan heb je nog capabel in je vinden. Want ima wan belastingnummer, ima wan bankrekening, ima wan KKF uittrekser, wat los aan de mijn eisen van abi. Dus als je nog maar vindt dat dat automatisch in ook een aanmerking maakt in deze soort contract is. Milek grondje me vieren vallen boom en abon samen vieren lek grondje. Als me abafas volledig steun me pramakanse volk, fun kan go doro dan me vieren vallen boom en dem tangi ma power. Onderhouden van de weg in de regentijd is niet makkelijk. De ondernemer ondervindt last van de grote tank- en houttransportwagens. Abroko van passie nadora alleen. Dus enkele ayad die alle de jaren samsa ayad is alleen van de morofuru. En door alleen safadon, de apasi ekon safu.
Dus a passi e safu bidin safu onder si want ta doro a lever fa wata da passi safu. Wis sai poti ai safu bwe. If na sosop tiwagi, na de tiwagi be kan we met muitif de tiwagi psa. Ma de oliwagi f de sneezi na bijna 60 oliwagi psa. Ten neti de sto meka passi no no de. Na neti de ai tiur neti gomi tiur la 60 bigi wagi psa dat a her passi berko bakan. Ma ok de masref be yepi bapal be lezi. Want te den truk de man psa. Vijf de truc zodat alle conditie de maai kon tapen de map zag weten de psa kon maken alle diepe maken de mali ben dus dat na mijn mama spijde dat maar op dat tangen nu if we het dan was door dan klakten we de moro da aer pasio onder de moro bu Nieuwmond Suriname onderhoudt het weggedeelte en de bruggen waarover ze rijden om hun bedrijfsactiviteiten te ontplooien, zoals opgenomen in de Delfstoffenovereenkomst tussen Nieuwmond en de overheid. Vanaf kilometer 60 tot Sneeskikondri valt buiten deze overeenkomst. Studeren kost geld, en soms wel heel veel geld. De studieleningen van de Nationale Ontwikkelingsbank, de NOB, bieden studenten de mogelijkheid om zonder kopzorgen te studeren. We geven leningen aan studenten van het hoger onderwijs. We hebben één universiteit in Suriname, ADEC. En we hebben een heleboel hoger onderwijsinstellingen, publieke en particuliere. Maar we geven ook studieleningen voor onze kinderen die in het buitenland willen studeren, academisch of hoger onderwijs. Voorwaarde voor buitenland is dat natuurlijk de studie niet in Suriname gedaan mag worden. Als het hier wordt aangeboden, adviseren we ze natuurlijk om hier te studeren. Tot op dit moment hebben wij voor onze studieleningen geen beperking in het bedrag. Wij betalen het werkelijke collegegeld. Dat is afhankelijk van het instituut waar je zit. Ook in Suriname hebben al die instituten hun eigen bedragen. En het is ook afhankelijk van de studie. En we geven de studenten een, wat ze noemen een monthly allowance, levensonderhoudsgeld per maand. En dat is weer afhankelijk van waar je gaat studeren natuurlijk. In Suriname hebben wij daar op dit moment een faxbedrag voor van 875 netto SRD per maand. We zijn nu aan het kijken in hoeverre we in ieder geval voor onze studenten een tegemoetkoming erbij kunnen doen voor huur. Want de kinderen die uit de districten komen, die moeten natuurlijk hier in Paramaribo een onderkomen hebben. En dan is in de meeste gevallen 875 SRD per maand nog niet voldoende. Naast collegegeld, inschrijfgeld, bestaat er natuurlijk ook de mogelijkheid om wat wij plaatsen onder de noemer studiemateriaal. Studenten hebben soms een laptop nodig. En dan wil je dat ook financieren voor ze natuurlijk. Dan hebben ze niet de verplichting om uit huis te gaan, om in een cybercafé te gaan zitten of in de computerlokalen natuurlijk. Wanneer ze een werkstuk moeten maken, dan kunnen zij dat in hun eigen tempo en op hun eigen plek. Om zoveel mogelijk studenten tegemoet te komen, heeft de NOB de criteria om in aanmerking te komen voor een studielening zo laag mogelijk gehouden. De Surinaamse nationaliteit is onze belangrijkste criteria. Om in aanmerking te komen voor een studiefinanciering. Wij bouwen kader voor Suriname, vandaar dat de nationaliteit een hele belangrijke voorwaarde is. Daarnaast is het een bestemmingslening. Het is een lening om te studeren. Het is geen lening om andere dingen te gaan doen. Dus je moet ons bewijzen dat je bent ingeschreven. En de enige manier om dat te bewijzen is om ons natuurlijk een inschrijfbewijs te tonen. En daarnaast zijn er natuurlijk een heleboel zaken die we nodig hebben om een dossier van een student te maken. Zoals een uittreksel en dat soort van zaken. Maar dat is echt wel voor de dossiervorming. We zijn een bank en het is een lening. En je moet altijd een dekking hebben wanneer je dus een lening verstrekt. De meest zachte vorm van een dekking voor een lening is een borg. Vandaar dat wij dat natuurlijk wel vragen. Maar het is niet een normale lening. Vandaar dat, en we weten dat er in sommige gevallen er problemen zijn om natuurlijk met een borg te komen. Alle andere studenten die geen borg hebben, komen we ook tegemoet. En we zeggen aan al onze studenten, dien je aanvraag in. No matter what, dien je aanvraag in, we bekijken de case, we roepen je op en we gaan verder.
We hebben studenten die bij ons studeren zonder borg. We hebben zelfs een geval gehad, en dat was een student in Nikeri, die vanaf de vierde jaar in een weeshuis heeft gewoond. 19 was toen ze wilde studeren. Vader en moeder is echt overleden. Weeshuis heeft voogdijschap nooit in orde gemaakt. En we zaten in een padstelling. 1, er was geen borg. Maar er was ook geen wettelijke vertegenwoordiger. Want 19 jaar kan je geen handelingsbekwaam, geen juridische zaken doen. Ze was handelingsonbekwaam. Op een gegeven moment hebben we gezegd, we gaan deze student omarmen. We hebben er een NOB-beurs gegeven. We konden geen lening sluiten en ze had ook geen borg. Maar ze heeft gestudeerd en ze heeft de studie in 2 jaren afgemaakt. En heel blij belde ze ons op. Eigenlijk is ze afgestudeerd voordat ze 21 is geworden. Dat was natuurlijk wel heel prettig. We benadrukken daarom, ga niet af op praatjes en alle andere verhalen over wel of geen borg. Dien je aanvraag in. We willen dat echt wel bekijken. Voor het aflossen van de lening kunnen regelingen getroffen worden. Sommige studenten hebben terwijl ze studeren al een baan. Die studenten kunnen zich natuurlijk veel meer permitteren wanneer ze klaar zijn, omdat direct na afstuderen hebben ze een betere functie, een promotie. Een heleboel andere studenten die gaan pas na afstuderen een werk zoeken. Ook voor hun hebben wij oor. Hun geven wij een aflossingsvrije periode van maximaal 1 jaar. Omdat we vinden dat je 1 jaar wel je best moet doen om aan een baan te kunnen komen. En dat werkt ook. Dus het aflossen is geen probleem. Maar we hebben ook studenten waarvan de ouders zeggen, ik begin direct. Het is natuurlijk een hulp voor die ouders, want wat wij aan de student uitbetalen is veel meer dan wat die ouder bij ons aflost. En dan werkt dat natuurlijk ook in voordeel van de student die heeft aan het eind van de rit, aan het eind van zijn haar studie, een kleinere lening, omdat de ouders hebben bijgedragen. De NOB verstrekt de leningen tegen een lage rente. Maar voor studenten die goed presteren, heeft de NOB een prestatiebeloning. De rente voor de leningen in Suriname is 4%. De rente voor het lenen in het buitenland is 6%. Klein verschil natuurlijk, omdat we in het buitenland ietsje meer risico lopen. In beide gevallen, zowel binnenland als buitenland, heeft de student de mogelijkheid om te presteren en dan te genieten van onze prestatiebeurzen. Als je dat doet, dan kan je lening een renteloze lening worden. Dus dat ook. Ook dat hebben wij. En we wachten niet tot het einde van een studie. Reeds in het eerste jaar of in de eerste fase, wanneer een student met een gemiddelde, nogmaals gemiddelde, niet alle vakken, maar alle vakken bij elkaar opgeteld en dan gedeeld door het aantal vakken, een 7,5 heeft. Als gemiddelde cijfer beginnen we direct in hetzelfde jaar de rente als korting terug te geven aan de studenten. In vergelijking met de normale studieleningen heeft de studielening van de NOB diverse voordelen. 1. We zijn een echte studieleningensysteem. We zijn niet te vergelijken met de andere studiefinancieringen die worden aangeboden. Wij hebben wat wij noemen soepele voorwaarden. Je bent niet verplicht om af te lossen dag 1 wanneer je een lening bij ons neemt. Na afstuderen kom je ervoor in aanmerking. Je hebt de ruimte om zonder hoofdpijn, zonder financiële hoofdpijn. Hoe moet ik dan naar de campus toe? Of hoe moet ik naar mijn onderwijsinstelling toe? Vooral de groep die natuurlijk in de middag studeren op de particuliere opleidingen. Die hebben misschien een baan, maar die baan is dan ook gekoppeld aan bijvoorbeeld een middelbare schoolopleiding. Dus een lager salaris geeft je gewoon de mogelijkheid om een hoger onderwijs, een opleiding te gaan doen. En daarmee natuurlijk jezelf, als econoom zeg ik, een hogere marktwaarde voor jezelf te creëren. Waardoor je natuurlijk met een hogere marktwaarde ook veel beter in staat bent. En als je tot veel beter in staat bent, ga je natuurlijk ook veel meer verdienen. We kunnen geen land ontwikkelen zonder kader. We kunnen alle bedrijven oprichten, we kunnen alle machines hier hebben.
Maar als we de mensen niet hebben om na te denken en als we de mensen niet hebben om die machines te bedienen, dan zullen we die ontwikkeling nooit halen. En daarvoor zijn we een Nationale Ontwikkelingsbank. Momenteel heeft de Nationale Ontwikkelingsbank een leningenbestand van rond de 3500. Tot zover deze aflevering van Belicht. Tot de volgende keer.